Ja, ik had even een vraag over dat duo. Waarom er een helpdesk naar de eilanden zou moeten komen en duo daar moeite mee heeft. Wat ziet u voor rol voor de ministeries van Onderwijs van de landen zelf om daar een actieve rol in te spelen? Zij kennen de studenten, zij zenden ze ook uit. Daar zit de begeleiding in. Waarom niet dat stukje duo ook binnen het ministerie van Onderwijs van de landen oppakken en zeggen nou, dan zijn wij naar die helpdesk. En ten tweede voor het AOW-gat. Als ik uit Nederland wegga, ik ga naar het buitenland, betaal ik geen premie in Nederland. En daardoor heb ik automatisch een AOW-gat. Het gaat niet zozeer dat je ergens aanwezig bent, maar dat je de premie betaalt. Het is gewoon premiebetaling. En iedere Nederlander die naar het buitenland gaat en geen premie betaalt, heeft gewoon geen recht op dat jaar AOW. Dus zo simpel is het in Nederland. Zo simpel is het niet. Maar ik zal eerst het eerste punt waar u het over had. Ik moet zeggen, in onze commissie daarnet was de Nederlandse delegatie niet vertegenwoordigd. Dus dan hadden we dit punt niet verder kunnen bespreken voor wat betreft die duo helpdesk. Maar het punt is, en daar ben ik het helemaal met u eens, for once, meneer Bosman, dat, ja, geniet ervan, hè? Ja, geniet ervan. Ja, maar het punt is dat, dat is juist wat wij zeggen. Wij zeggen, bijvoorbeeld de Stichting Studiefinanciering is een stichting van de overheid, die financieringen begeleidt en die geeft. Dus die hebben ervaring met de studenten, die weten waar ze zitten. Dus het zou veel beter zijn als de duo in samenwerking met zo'n stichting studiefinanciering of op Sint Maarten en op Aruba gewoon samenwerkt. Dus echt een helpdesk daar positioneert, laat me dat zo zeggen, waardoor het ook veel makkelijker wordt voor de duo om de studenten te vinden. De laatste keer dat we van duo hoorden, was dat ze grote moeilijkheden hadden met het tweede deel van de studenten. Ze hebben dus meer dan 1500 studenten benaderd al. En dat is allemaal goed, dat loopt in goede banen. Maar je hebt ook studenten die ze niet konden vinden. En wat is beter om met de lokale stichtingen te werken. Dus ik ben het helemaal met u eens dat u dat dan voor ons opneemt hier met het duo en de ministerie van Onderwijs. Voor wat betreft het AOW-gat, daar ben ik het niet met u eens. Want AOW bouw je op. Het is een voorziening en dat bouw je op door je aanwezigheid in het land waar je dus als ingezetene bent. Dus in dit geval terecht zeggen we van kijk, die student, dat is een sociale voorziening, ja? En die persoon die is in Nederland. Die student is in Nederland, die participeert aan de gemeenschap, aan het maatschappelijk verkeer en daardoor bouwt hij op. Dat is heel simpel eigenlijk. Dus wij zouden heel graag willen dat in die wetgeving die gewijzigd is, dat daar die verandering weer ingebracht wordt en rekening gehouden wordt met deze studenten. De studenten die hier werken, dus in Nederland werken, via uitzendbureau of whatever, die vallen niet buiten de boot. Die gaan gewoon mee met de AOW-opbouw. Het zijn alleen die studenten die hier gestudeerd hebben en die niet gewerkt hebben, die voor die grote moeilijkheden komen te staan wanneer ze met pensioen gaan. Dus dat is het enige. Dus dat is onze vraag ook, om toch te kijken of er iets gedaan kan worden voor deze studenten hier in Nederland.